Yo mensen en welkom bij een nieuwe video. Ik ben hier vandaag samen met... Ja, Tom en ik. Ja, en wij gaan Phantom Forces spelen op Roblox. Voor Roblox for life. We zitten wel niet in hetzelfde team, maar dat maakt niet uit. Ze biedt wel, hè? Ja, ze biedt misschien wel. Ik ben iedereen aan het trekken, jongen. Ja, ik ben pas in de game gegaan. Zoals jullie zien, ik ben nog maar rank 2. Ik ben rank 9 of zo. Ja, Of 10. ik heb dit spel pas... En ik heb hem dit aangeraden. Ja. En ik heb al een ziek geweer en waar heeft het al gezien? Ja, kut. Rololololol, ik ben What the... What the fuck, iemand had mij gewoon kapot ver naar achter geduwd. Anwar, waar bent jij? We gaan elkaar niet killen, ik beloof dat. Oh fuck. Wie is dat? Wie was dat? Oeh, waar? Ik ben hier weg, hè, what the fuck. Ik ga wel even een beter wapen oppakken. Oh, ik ben iedereen hier aan het trekken. Ik sta verstopt. Ik ben iedereen aan het trollen. Ik vind niemand. Waarom komt hij niet naar de midden dingen? Ik ben ook bij het midden. Ik was daar net. Oh, en fuck. ze hebben me gerekt. Wauw, we zitten weer met die ene gast Minecart. Zoals gisteren, ja. Ik zit met een minecart. Ja, maar we spelen daar weer mee, net als gisteren. Ah ja. Die nare man minecart. Where are you now? And I... Oh fuck. Willy. Get direct. Als jullie meer over Roblox video's willen zeggen, dan even. Fuck jou, ja toch. Oh, fuck. Je zegt net, ik ga je niet killen. Nope. Maar ik zag je name tag niet, je kunt dat niet zien, hè? Jawel, als je op iemand richt, ziet je dat. Ja! Ik ben echt slecht bezig. Gisteren zei jij, ik rek iedereen. Ja, gisteren, ik rekte echt iedereen met mijn pistooltje. Ja, nu ik rek iedereen. Zoals altijd eigenlijk, maar oké. Arrogant. Sorry. Where are you now, amiga? Oh fuck. Fuck sakes. Ik blijf doodgaan. Hopelijk is het volgende potje beter. Ah, hier maak jij dus. Ik ga met mijn sniper. Maar deze map is ook kei moeilijk. Ik geef het toe. Fuck, ik heb mijn granaat op de grond gegooid per ongeluk. Ah nee, ik heb dat bij hun gegooid, yes. Ik heb met mijn granaat iemand gekillt. Zie maar in de chat, links van boven. Ik vind sniper echt leuk. Ik weet niet waarom. Fuck. Oh. Ja toch. Anwar, thanks voor de tip. Waarom? Niks. Oh my god, die gast heeft mij gesniped. Dat was ik denk ik dan. Nee, dat dat was Bacon Wolf. Dat was iemand anders. Er zijn nog meer snipers dan ik alleen denk ik dan. Ja, er zijn echt veel snipers in deze map. Omdat je blijft de hele tijd aan uw kant staan, hè. Willy. Weet je wat ik ook goed kan? Mensen rekken met mes. Oh ja, jij killt iedereen met een mes, jij. Ik ben gewoon goed in dit spel. Geef toe. Ik heb 2 guns. Ik word net gespaand, ik ben al direct dood. Hoe de fuck heeft die gast mij kunnen killen? Mijn fucking revolver. Wauw. Ik ben echt sad nu. Oké, sorry. Oei, ik schiet nu mijn beginnerswapen.
Fuck! Het eerste potje gaat echt horen slecht. Ik ben mensen aan het snipen, maar niet als er iemand voor mij staat. Died. Oké, ik ga terug als zult, jongen. Als jullie dit spel ook willen spelen, het noemt dingen. Goeie naam, hè? Ja, Phantom Forces. Beta. En als jullie ook iets met ons willen spelen, laat het gewoon even achter in de reacties. Oh, wow. Hoe de fuck zijn we nog gewonnen? Oké. Tik, duw iets in de chat in, dan kunnen we zien of dat we bij elkaar zijn. Ja. Ik ben oranje. Ah, ik ben blauw. Fucking raar dat ik niet ben. Rip headphone users. Fucking hell, ja. Letterlijk rip headphone users. Ik ga eruit en er terug in. Jij bent blauw, hè? Ja. Zeg als je een andere kleur bent. Nee, je blijft volgens mij je kleur, hè. Allee, team. Maar soms verandert dat, hoor. Subiet gaan we een Minecraft video opnemen, hè. Ja. Zal ik wel opnemen, want anders zitten jullie te tetteren dat ik geen ene reet van video maak, maar... En nu weet ik hoe dat ik naar Anwar video's moet doorsturen en kan hij het Ja, beter want ik kan het maken. in betere kwaliteit Want zetten. mijn editprogramma is naar de kloten, dus... Oké, bent je terug voor Jongens, later betere video's, omdat ik het edit. Allee, dat is altijd beter, hè, maar oké. Bent jij terug in de dingen? Ik ben team kut oranje. Fuck dat gewoon. Oh, deze map veel leuker. Ja, veel leuker. Ik ga je lekker aan hoor. Als jij niet weet waar ik ben, hoe gaat je mij rekken? Ik sta achter u. Weet je, kijk nu 1000. Anouar! Ja. Ik zie het, je gaat me echt rekken. Ik heb je net fucking gekillt, gast. Maar je hebt een fucking shotgun. Hoe zou het komen? Fuck, ik heb die beursdingen. Die ene gast heeft een beurs. Oh, ja, die gast heeft mij gesnakt. Ah, daar bent jij dus ergens. Ik ga reken pakken. Ik ga Kieter reken pakken, weet je wel, op. Hey, thanks voor de tip, hè. Hoe? Fuck! Ik zie het, ja toch? Oh, fuck. Ik probeerde iemand te snipen en iemand had mij gewoon neergeknald. Dat is meestal... Maar op team blauw deze kant is dat, ik vind dat veel moeilijker. Wheelie, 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 wheelie. Waar zijn jullie? What the fuck, mate? Die zijn echt zo nergens te bekennen op de map. Eigenlijk wel, maar oké. Nee, serieus. Ons hele team ziet jullie niet. We staan letterlijk onder hun. Letterlijk. Oh, fuck sake! Oh, je hebt nog maar 36 heal. Fuck. De knife battle was OP. Eerlijk? Oh, wauw. Oh, dat was wel een nice. Ik stond achter die gast dat deed. De knife battle, what the fuck, mate.
Ja, toch! Fuck! Iemand van achter heeft mij gerekt. Ik was je aan het afleiden. Hè. Dat zeggen ze allemaal. Ja, goed. Oh ja, ik zie mensen. Ik niet of wat? Ziet je mij? Wat denk jij? Nee. For the fuck's sake, ik ging net op u schieten. Ik heb een fucking sniper. Ik ben van afstand kapot goed. Hè. Misschien dient een sniper daarvoor, maar oké. Wat denk je dat ik heb? Ook een sniper. Dat is helemaal fout. Want ik heb een fucking inventory aan. Is gelijk aan een sniper. Zie. Waar de fuck zijn jullie? Ik zag daar iemand lopen. Tussen twee blauwe containers. Oh fuck. Die Matthijs B123 die blijft me killen. En ik blijf altijd snipers kopen. Kopen? Allee, pakken. Kom dan hè? Oké, ik zal komen. Nee, ik bedoel dat tegen die mensen. Hoe de fuck weet je waar dat ik ben zelfs? Oeh ja. Boy, dit is echt de saaiste video ooit. Ik concentreer in het spel, echt gewoon. Eerlijk. Iedereen zit zo te concentreren. Oh, double kill. Ik heb een Where are fucking you double kill. now and I need you? Ik ben bij u spawn. Want ik hou van jou. Fuck. Oh ja, die bult die. Assist counter skill, yes. Ik was u eerst aan het beschieten, hè. Ik weet Want het. toen had iemand u gekild en assist counter skill. Ik zie hier overal kogels vandaan komen, maar ik weet niet waar dat jullie zijn. Oh, ik zag iemand lopen. Weet jij dat? Mooie, die minecart heeft mij gekild. Het is een minecart, hoe kan die mij killen?
Ik weet niet. Tuurlijk. Er zit geen logica in dit spel, maar oké. Oeh, ja. Fuck die snipers, hè? Ik zeg echt zo de hele tijd, ja, toen ben ik overskilled. Ja, toen ben ik overskilled. Oh fuck. Buldier. De nare man. Die er daarna afvalt. Oh ja. Ja toch, je bent heel de hele tijd aan het concentreren, hè. Je zegt geen ene reet. Sampig pistooltje. Granaat gooien. Oh fuck. Iedereen ziet echt. Ik snap niet wat jullie team is. Als er iemand is, is dat dingen. Als er iemand is, zijn er gelijk ook 3 mensen bij. Laten we doen. Boom. Anwar. Laten we doen. Kom dan. Hè? Hè? Kom dan. Hè? Ja toch. Ja, oké. Laten we doen. Nou, dat wordt jij niet. Ik dacht dat jij dat waard. Ik ga terug mijn shotgun pakken. Ik weet niet waarom, maar ik heb altijd zo van onder geluk. Als ik mijn sniper pak, gaat niemand van boven zitten om te snipen. En als ik mijn shotgun pak, kan ik iedereen snipen. Karma. Ouch. Waarom schieten jullie op mij? Omdat het kan. Gie. Wauw, achter ons. Die debiel blijft ook gewoon op de grond liggen, hè. Wauw, 2 teammates spawnen ook gewoon op mij. Ik heb nu een lasersniper. Dan killer. Fuck jou. Ik heb hem meegeholpen. Ha. De killer van Dan. Gooi. Ja. Ik heb vermoed dat mijn team aan het winnen is. Zijn jullie aan het winnen? Kijk maar. Team Deathmatch. Ik ben blauw, hè. Jij bent oranje. Nee, ik ben blauw. Nee, ik ben blauw. Oh. Ah ja. De Fuck's bio, sake. wij zijn aan het winnen. Ja toch. Hey, man. Ik heb uw geweer opgepakt, hè. Ik snap dat niet. Mensen killen mij met een revolver in 1 schot. Dat kan toch niet? Ja, bij mij wordt dat ook gedaan. Die doen zo'n revolver 1 schot en ik ben dood. Dat is echt zo, hoe de fuck kun je dat doen? Oeh.
iedereen spawnt daar van enemy team. Got him. Got him. Oh, rank up. MK11. Nice. Wat de veel mensen dat er was. Dat er waren. Ik heb er gelukkig nog één kunnen killen. Loadout. Battle for Hire. Scout. Oh, Ja? gewonnen. Ja? Ja, dat wordt even gerubberd en uiders. Ja. Waar de fuck? Loadout. Oké mensen, ik denk dat dit de video was. Ik moet gaan eten, frieten boeven. Ja. En dan later. Doei, dag mensen en tot de volgende keer. Yo kijkers en welkom bij het volgende potje. We gaan een sampig potje spelen. En we moeten altijd zo naar tegen een fucking kaart. Ja, en zoals jullie zien heb ik een nieuw wapentje met een laser. Wauw, iedereen klappen. Ik hoor niks. Nog een keer. Allee, serieus, wil klappen, hè? Nee, jullie daar achter het scherm. Serieus, ik heb nog niks gehoord. Ik wil geen Dora zijn of zo, maar serieus, klap. Oké, ja. Ik heb deze map nog niet gespeeld, dus. Wow, ik zou hier ineens even raad kapot gaan. Hoi, Oké, hoi, hoi, hoi. wij moeten weer al tegen elkaar en ik ga rekken, jongen, rekken. Oh, toch niet. Jullie team gaat winnen, denk ik. En het is flare domination, dat kan iedereen. Ik heb iets van dubbel, ik heb denk ik een triple kill gehaald. Ik was bij Dat die maakt niet uit, spawn. hè. Het is geen deathmatch, hè. Het is flare domination. Ik weet het. Maar ik ga voor de kills. Wauw. Ik heb echt keiveel frieten geboefd, jongen. Hoeveel? Ja, ik ga mijn frieten toch niet tellen? Doe jij dat wel of zo? Nee. Maar ik ben hier nu soep aan het eten. Welke? Tomatensoep. Mijn lievelingssoep. En die van u? Is dat ook uw lievelingssoep? Ja. En waar, gaan we elkaar killen, ja of nee? Kies. Gaan we elkaar killen, ja of nee? Kies. Nee, dus waar bent jij? Ik ben op de trap al. Op de trap. Ik ben nu van boven. Nou, maar van boven, oké. Je ziet dat het teamgenoot ons niet kilt. Oei, er vallen hier de hele tijd ruiten naar beneden. Ik zie iemand lopen. Ben ik dat? En die springt eraf. Oh, Slim. dat ben ik niet. Oké, ik ga nu naar boven via een ladder, maar er is iemand voor mij. Wacht, pas op, dat ben ik, dat ben... Dat was ik niet. Ja, ik heb het gezien, maar je stond daarnaast, toch? Hm? Stond je daarnaast? Ja, ik had die andere gekild. Ik had die andere
anderen gekillt. Ik wist dat jij dingen was. Dat was. Ik had dat Welk team bent jij? Ik hou oranje. Oh. Gaan we eens verschil van maken dat wij geen 0 hebben. Kijk, blauw heeft tenminste iets. Oh, blauw krijgt punten. En dat lukt, jullie krijgen punten. Ja, dat komt omdat ik dat heb gedaan. Wauw. Wauw. Where are you is now ie. when I need you? Sorry voor het geluid even. Oké, Anouar, ik kom nu naar boven. Maar niet killen, oké? Nee, nee. Oké, waar bent jij ergens boven? Ja, ik ben nu niet meer boven. Nee, ik kom naar boven. Op de trap? Ik ben nu bij punt A. Ik ben aan het overnemen. Oké, ja. Hoi, Anouar. Oh, fuck, fuck, fuck. Ja, dus misschien niet Ik zo... heb je teamgenoot even gekild. Fuck, fuck, fuck. Achter u! Fuck sake. Waarom gooit je eigenlijk geen granaat? Dan Gooi kun je wel je granaten. teamgenoot killen. Rank up 10. Nieuw geweertje. Een AN 94. Mensen, ik ga even de deur dicht doen. Ik ben zo meteen terug. Dun, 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 dun. Tweede kentasjes. Ik ben terug. Ben ik nu dood? Huh? Ik zit gebukt. Serieus? Nee. Oh, dat is wel... Oké, ja toch, fucking zet dat uit. Ja toch. Ja toch. Zet dat uit. Wij hebben echt zo 208 punten en jullie 57. Ja toch, oh, ja toch. Zet dat uit. Echt, ja toch, stop. Ja toch, stop. Kutkind. Ik vind niemand meer. Ah, hier is iemand. Ja toch, zet dat fucking af. Hallo. Hey mensen, hoop ik vond jullie het een leuke video. En tot de volgende keer. Doei.